Ja, nou, wij weer al een maandje hebben hier een Girappro in West, poort wordt. En dan wien we hier ongeveer hier bij de kant ontrijden. En dan denk ik, ik een stekker hier is er iets hoor. Ik zei, wat is dit? En toen werd een granaat. Ja, jo jere het goed. Een echte hoorngranaat. Bij het rooien kreeg Martin van de Galien hulp en ze stuitte de manlje op een stik ijzer. Wat een hoorngranaat bleek te wijzen. Hij raapte een steen van de rooier of van de boom af. En Martin zei, wat is dit? En ik zei, bliksteen, dit is een handgranaat. Ik zeg het direct. Want ja, ik ben in het Chinswest, hier in de Lien, een heel lange Lien. Maar ik had er wel mijn oefengranaten. En ik zeg, het is een granaat. Ik zei, een bliksteen er. En toen weer er eventjes een momentje van dofde mij. En toen hadden we eerst op de rooier lijn. Maar toen zijn we net op de rooier lezen blauwen. En toen had mijn zwager Sjoerd, die weer zo heldhaftig om aan de kant van de slee te lezen. Ik ben vrij koelbloedig, ben ik wel. Dus een maat die wil even van, nou, het hier ik oors kent, zeg maar. Hè? Dus ja, wel een beetje. Maar net mal of zijn, dat geen gekke ding. De granaat werd onder wettenkantlijn en de politie werd bellen. Die stuurt de explosieve opruimingsdienst naar het plak in Aalsumta. En die had direct heen en weg. Ik zelf net bij. Mijn collega's wel. Dus maar die man die vond het mooi. Die sprong met zijn trein, sprongen ze er wat op. Die vond het machtig dat ik het zei het had. Dus, In de jest van Njoortje 44 waren er in de omkrieten van Aalsum zowat 80 containers met wapens dropt. Daar zou deze granaat in je van wezen kennen. Het is wel opvallend dat die nou nog naar boppen komt. Ik had mijn heid, die is nog een 64, dat is heel leven lang boer geweest. Maar die had nooit zoiets van net, nee. En dan nou, dat ben ik nog maar krijgt even boer en dan vind je zoiets. Dat is wel ja, speciaal. He, want het is zonder Jelien dat je gebeurd is. He? Dus dat is wel even lien. En dat, ja. En dan noemde ik maar die vliegtuig gaan ze erop gaan beholven. En dan vinden we dit en dan leeft al ook nog wel een beetje. He? De explosieve opruimingsdienst had de granaat in de omkrieten van Reetsjerk vernietigen.